Hallelujah. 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 It's amazing what grace is. Hallelujah. It's amazing what grace is. Hallelujah. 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 I don't worry. Cause Jesus. It's amazing. Halleluja, prijs de Heer. Geachte kijkers en luisteraars, van harte welkom bij deze Move of God evening. Ik wil in het bijzonder alle Tova-families van harte groeten. En ik wil ze zeggen, ik mis jullie en ik hoop dat we heel gauw bij elkaar zullen komen. Zij die vandaag jarig zijn, ik wil u van harte feliciteren en Gods genade toewensen. Ook zij die een geliefde hebben verloren, om welke reden dan ook, ik wil u van harte condoleren en veel kracht en zegen toewensen. Mogen de Heer u in deze moeilijke dagen bijstaan. Halleluja. En aan ieder die misschien op dit moment moet werken, u hebt de nachtdienst. Nou, ik groet u in de wonderbare naam van Jezus. En blijf afgestemd op dit programma. En ik geloof persoonlijk dat de Heer u zal zegenen. Weet u, Jezus Christus is gisteren, heden en tot in alle eeuwigheid dezelfde. Hij is nog steeds dezelfde God die nog steeds werkzaam is. Die nog steeds mensen geneest en bevrijdt. Die nog steeds mensen redt van hun zonde. En dezezelfde God, Hij is hier. Hij is hier en Hij zal dit programma gebruiken om u daar te mogen aanraken. U daar in uw huiskamer of op uw werkplaats, waar u dan ook bent, dat de Heer u zal bezoeken. Indien u zich helemaal overgeeft aan de Heer, Hij zal u aanraken. Dat geloof ik persoonlijk. Halleluja. We willen nu, voordat ik verder ga, we willen deze Bijbelstudie aan de Heer opdragen. Halleluja. Hemelse Vader, ik dank u wel voor uw trouw, voor uw liefde en genade. Heer, ik dank u wel dat u me ook die grote genade van u wilt geven, Heer. Om, Heer, mijn God, uw volk, Heer, om iemand daar vandaag te mogen bemoedigen. Heilige Geest, gebruik mij. Gebruik me als een instrument. Heer, leg de woorden op mijn mond, Heer. Om iemand vandaag te bemoedigen, Heer. Te versterken vanuit uw woord, Vader. En Heilige Geest, gaat uw gang, Heer. Heer, gebruik mij. Heer, mijn God, om voor de mensen te bidden die ziek zijn, Heer. Heer, die een nood hebben, een geestelijke nood hebben, Heer. Heer, welke nood dan ook, Vader, Heer. Dat u mij wilt gebruiken, Vader, om voor ze te bidden in de naam van Jezus Christus. Dank u wel, Heer, dat u dit programma wil gebruiken, Heer, om de mensen, Heer, die daar op dit moment naar mij luisteren, naar mij kijken, Heer, dat u ze wil aanraken in de naam van Jezus Christus. Halleluja. Amen, amen. Geliefde, ik wil u uitnodigen om nu op dit moment te gaan luisteren naar een lied. En volg de woorden en ik ben zo straks bij u terug. Holiness I see.
Halleluja, prijs de Heer. Ik hoop dat u genoten hebt van dat lied. De titel van dat lied is Perfect Love. En ik hoop dat de liefde van God via dit lied u heeft aangeraakt, heeft bemoedigd. Halleluja. En weet u, dit lied praat ook over, het gaat ook over de heiligheid van God. Halleluja. Prijs de Heer. Geliefde, ik wil vandaag praten over een heel belangrijk onderwerp. En dat gaat over wees verankerd in het woord van God. Ik heb bewust voor dit thema gekozen waar het woordje verankerd voorkomt. Weet je, het laat me denken aan de schepen die normaal moeten aanmeren ergens. Zij laten hun ankers, zij moeten hun ankers uitwerpen vanuit het schip, zodat het anker hermetisch ergens daar op de bodem moet gaan vastzitten met de bedoeling dat het schip niet van zijn post zal wegdrijven. Maar de bedoeling is dus dat anker dat daar geplaatst is, dat het schip op één post houdt. Weet u, het schip kan links en rechts gaan door de golven. Zelfs door de grote golven kan dat gebeuren. Maar dat hij van zijn plaats wegdrijft, kan niet. Omdat het gewoon middels dat anker is vastgehouden. En precies zo is het ook, geliefde broeders en zusters, dat het woord van God, die de Heere God ons heeft gegeven vanuit zijn woord, vanuit de Bijbel, geliefde, dat wij het woord van God, dat we het serieus moeten nemen, dat we heel serieus kunnen. Het is niet vanzelfsprekend, geliefde, maar het woord van God moeten wij tot ons nemen. En niet dat alleen maar dat we verankerd worden in het woord van God. Halleluja. Weet u, deze boodschap staat ook in het licht van heiligheid. En ik wil u meevoeren naar een Bijbeltekst uit Psalm 119 vanaf vers 9. Ik ga het lezen uit de NBG-vertaling. Waarmede zal de jongeling zijn pad rein bewaren, als hij dat houdt naar uw woord. Ik zoek u met mijn ganse hart. Laat mij niet van uw geboden afdwalen. Ik berg uw woord in mijn hart, omdat ik tegen u niet zondige. Halleluja. En dan wil ik lezen uit het boekvertaling. Want deze vertaling vind ik heel mooi en duidelijk. En daar staat het: hoe kan een jongeman zuiver leven als hij zich laat leiden door uw woord? Met mijn hele hart wil ik u volgen. Helpt u mij om niet van u af te dwalen. Ik vul mijn hart met uw woorden. Dat is de enige manier om niet te zondigen en u geen verdriet te doen. Geliefde broeders en zusters, ik wil een voorbeeld aanhalen. Wanneer we een nieuw apparaat gaan kopen in de winkel, dan is het meestal zo dat wij dat apparaat meekrijgen met een handleiding. De bedoeling is dat wij die handleiding moeten doornemen, zodat je dat apparaat heel goed kan gebruiken. Sommige mensen vanwege hun ervaring, kennis, hebben ze de handleiding niet nodig, maar dat kan. Maar er zijn toch mensen natuurlijk die niet zoveel ervaring op dit gebied hebben. En daarom is het belangrijk dat je zo'n instructieboek doorneemt, zodat u beter op de juiste manier met de knoppen kan omgaan. Amen, zodat er niets verkeers gebeurt of dat er iets stuk gaat aan uw apparaat. Ik wil ook een ander voorbeeld aan u doorgeven. Kijkt u naar het verkeer van ons land bijvoorbeeld. In ons land hebben we verschillende borden in het verkeer. En overal waar je borden ziet, zoals waar er staat stoppen, voorrangswegen, zebrapad, noem maar op. Dat deze borden zijn daar geplaatst om in principe de orde in een land te handhaven. Zodat we ons onderwerpen aan al de borden,
aan al de wetten die daar geplaatst zijn voor het volk. Het moment dat u zo'n bord zou overtreden, waar er bijvoorbeeld, ik neem een specifiek voorbeeld, als u in het verkeer met uw auto rijdt en u ziet een bord daar staan, stoppen, dan betekent dat u moet stoppen. Stopt u niet, u rijdt door, dan zijn de gevolgen daar voor u. En dan veroorzaakt u dan een aanrijding. U zet uzelf in problemen, maar ook anderen. En niet voor niemendal, geliefde broeders en zusters, zijn al deze borden en regels geplaatst. Ook in bedrijven worden regels geplaatst middels borden, middels een aanplak ergens op een deur, dat je dit niet mag doen en daarmee rekening moet houden. Zo denk ik ook aan bijvoorbeeld waar ABS bijvoorbeeld bepaalde borden heeft geplaatst en heeft afgebakken. En waar er een bord is aangegeven, gevaar. Dat we daar niet natuurlijk zomaar op dat terrein ons moeten begeven. Anders kom je in problemen. Anders zal je problemen krijgen met stroom. En ja, als gevolg daarvan kunt u dan sterven. En zo ziet u dat overal in het land, waar dan ook, in bedrijven, in het verkeer, zijn deze zaken voor ons geplaatst. Alleen dat wij ons houden aan regels en wetten. En wanneer we ons daaraan houden, zal het ons goed doen. Het zal ons goed gaan, zolang we ons daaraan houden. En zo is het ook, geliefde broeders en zusters, dat het woord van God ook geboden heeft. Het woord van God, zoals de Bijbel zegt, het is een lamp voor ons voet en een licht op mijn pad. Amen. Het woord van God, het helpt ons om onze pad op het juiste manier te volgen. Als ik lees uit Psalm 119 vers 9, dan lezen we bij het eerste vers, jongeman, hoe kan een jongeman zuiver leven? En dan antwoordt de Bijbel hiervan, als hij zich laat leiden door uw woord. Geliefde broeders en zusters, hoe zal een jongeman zijn pad rein bewaren? En als ik praat over jongeman, dan bedoel ik niet alleen jonge mannen, maar ook ouderen natuurlijk. Want dit woord geldt voor ieder. Maar de Bijbel leert ons hiervan, hoe kan iemand zijn pad rein bewaren? Alleen als hij zich houdt aan het woord van God. Dat betekent dat het woord van God is een lamp voor onze voet en een licht op ons pad. En het woord van God, als wij ons daaraan houden, zal het woord van God ons leiden. Weet u, wanneer het woord van God ons leidt, zullen we zeker komen waar we moeten komen. Waar de Heer voor ons in principe al de plannen dat hij uitgestippeld heeft, dat we zeker daar zullen komen. En belangrijk is dat wij ons laten leiden door het woord. Wanneer we dat niet doen, ja, komen we in problemen. Als je je niet houdt aan het woord van God, de regels van de Heer, dan kom je in problemen, ja. Want laat ons eerlijk wezen. De Bijbel zegt van, verleidingen zijn onvermijdelijk. Ze zullen er zijn. Verzoekingen, die dingen zullen er zijn. Maar wat leert de Heer ons? Wanneer we ons laten leiden door het woord van God, dan zal het woord van God ons beschermen tegen elke strijd, tegen elke verleiding die op uw weg afkomt, geliefde broeders en zusters. Weet u, bijvoorbeeld, er is namelijk zo dat er een spel is, men noemt het wallet. Het is een spel dat men middels telefoontjes speelt en je kan geld winnen. En er is iemand die daarover gaat, dat ding beheert. Maar de bedoeling is dus dat je dus het geld zou moeten winnen. En we hebben in ons land, het is een hele trend in ons land. We hebben gehoord dat het spel niet goed is en dat is tegen de wet. Maar toch zijn er mensen die heel stiekem dit spelletje meespelen om geld te winnen. En nota bene, wat we ook hebben gehoord, dat de persoon die hiermee is gekomen, dat hij een oplichter is.
En dat je nooit ziet dat je geld hebt gewonnen. En je geld is ergens gegaan waar het nooit terecht zal komen in je handen. Dus het is een oneerlijk spel waarmee men begonnen is. En als u als jongeman of jonge vrouw, u bent in een financieel probleem en u hoort van zo'n spel van je kan makkelijk geld winnen, maar u bent een kind van God, een christen, dan wil ik u waarschuwen. Laat je niet leiden door het gebrek van geld, maar laat je leiden door het woord van God. Niet omdat je geld nodig hebt, dat je dit middel gaat gebruiken om snel geld te maken. Weet u, het zijn allemaal gevolgen. U hebt gehoord hoe de oplichters te werk gaan en dat je je geld nooit terugkrijgt. En dit spel is verboden en toch maken mensen zich schuldig aan dit spel. En dit is precies wat ik zei van, dat je als je je laat leiden door het woord van God, gaat de Heer je ook daarvoor behoeden. Dat je niet in zo'n situatie terechtkomt. Dat je niet jezelf in zo'n probleem zet, zodat je dan ook vast komt te zitten met de gelden die je zou moeten krijgen. Halleluja. En zo kan ik een tal van voorbeelden aanhalen. Waar bijvoorbeeld tijdens de lockdown is het zo dat mensen niet op straat mogen gaan, maar thuis moeten blijven en zichzelf beschermen en anderen beschermen. Maar wat zien we gebeuren in ons land? We zien dat er namelijk veel mensen, en zelfs tijdens de lockdown in het weekend, merken we dat er veel mensen op straat gaan. Ze hebben lak aan de regels, ze hebben lak aan de geboden van dit land en ze maken zich helemaal niet druk. En u bent daar thuis en u wordt gebeld door een vriend. Laten we op straat gaan, laten we fun hebben, laten we gaan feesten. Tijdens de lockdown nog erbij. Nou, ik wil u zeggen, als u zich houdt aan het woord van God, als u zich laat leiden door het woord van God, dan zal u de beste keuze maken om dat niet te doen. U kunt uw vriend netjes zeggen van nee vriend, laten we dat niet doen. Deze dingen zijn tegen de regels van God en tegen de regels van een land. Wanneer u zich niet houdt aan deze regels en wetten, zult u de gevolgen van zelf merken. En u zult de vruchten van plukken. Halleluja. En we begrijpen dat er zelf boete aan verbonden is. En ik denk niet dat u dat graag wil, dat u boete gaat betalen. Dus heel belangrijk dat wij ons houden aan de regels, aan de wetten in een land. En zo zijn er een tal van redenen waar wij ons, wanneer we buiten het woord gaan, kunnen we in problemen komen met ons geestelijk leven. Problemen komen met onze relatie met de Heer. Het is belangrijk dat je relatie onderhoudt middels het woord van God. De Bijbel zegt verder, met mijn hele hart wil ik u volgen. Helpt u mij om niet van u af te dwalen. Dat betekent dat indien ik uw woord volg, dan zal ik niet afdwalen. Dat is wat het woord zegt. Weet je, Jezus Christus is onze goede herder. En wij zijn de schapen. Wanneer we hem volgen, stip volgen, precies doen wat de herder wil, dan zullen we niet afdwalen. Weet je, schapen kunnen ook dwalen. Ze kunnen afdwalen van de kudde waarin ze zijn ondergebracht. En zo kan het ook geestelijk zijn dat wanneer we de herder, de goede herder, niet volgen, zullen we zeker afdwalen. En wanneer je afdwaalt, dan is daar buiten de vijand die op je wacht. Dan is de vijand daar op de loer om u aan te vallen en uw leven te vernietigen. Weet je, de verleidingen en de verzoekingen staan precies daar te wachten. Wanneer het moment dat u op een zijspoor gaat, wanneer u afdwaalt van de Heer, u gaat uw eigen weg op en u denkt dat daar beter zal zijn, dat je daar misschien een voldoening gaat vinden. Ik zeg u, de vijand zit op de loer. Hij is vlak daar om over te nemen en u te vernietigen. Halleluja. Maar de Heer wil ons helpen, geliefde, middels zijn woord. Weet je, het woord van God is niet alleen een lamp voor onze voet of een licht op ons pad, maar het woord van God
is ook het zwaard des geestes. Het woord van God wordt ook vergeleken met het zwaard, geliefde. En dat staat in Hebreeën 4 vers 12 zegt, want het woord van God is leven en vol van kracht. Hij is scherper dan een tweesnijdig zwaard. Het dringt zo diep door dat het alles in ons van elkaar lossnijdt. Zelfs onze diepste gedachten en verlangens. Daardoor wordt duidelijk wie wij werkelijk zijn, geliefde broeders en zusters. U ziet dat het woord van God wordt vergeleken met het zwaard van God. En wanneer het van één scheidt, geliefde broeders en zusters, ziel, geest en lichaam, noem maar op, onze gedachten, dan betekent dat wij onszelf gaan zien wie we zijn. Je zal jezelf zien, net alsof je in een spiegel kijkt. Dan zie je al je vlekken, je ziet hoe je eruit ziet enzovoort. Precies zo is het woord van God net een spiegel. En het zal je laten ontdekken wie je bent en hoe je ervoor staat. Weet je, het woord van God is als een spiegel. En wanneer we daarnaar kijken, en niet 1 dag, niet 2 dagen, maar wanneer wij vaak het woord van God tot ons nemen, amen. Zoals u elke dag naar een spiegel kijkt, om uzelf op te maken, om uzelf uw haar te kammen. Precies zo is het woord van God als een spiegel, dat u daarin kijkt. En het is precies uw leidraad. Het geeft u instructie. Het woord van God geeft u richting en bepaalde koers die gij moet opgaan, geliefde broeders en zusters, om succesvol te zijn en uw goal, uw doel te mogen bereiken in het leven. Halleluja. En verder in Psalm 119 staat er ook in vers 10 en 11. Ik vul mijn hart met uw woorden. Dat is de enige manier om niet te zondigen en u geen verdriet te doen. Weet u, ik denk aan een verhaal van Martha en Maria. Waar Jezus Christus aan huis kwam als gast. En Martha was heel druk bezig met koken, met het bedienen en dergelijke. Maar Maria koos het beste deel. Wat had Maria gedaan? Zij zat bij de voeten van de Heer. En de Heer trainde de gelovigen daar. De Heer onderricht daar. En terwijl de mensen zo luisterden, was Martha bezig. Dat betekent ze miste alles waarover de Heer sprak. En haar focus was meer gericht op de bedieningen, op zaken in de wereld. Maar Maria had het beste deel gekozen om te luisteren naar het woord van God. Op die manier heeft Maria zich gevuld met het woord van God. Weet u en ik, geliefde, het is een uitdaging voor u en ik, om bij de voeten van de Heer te gaan zitten, elke dag. Daar in uw binnenkamer is de beste plaats waar u gemeenschap hebt, waar u een persoonlijke relatie hebt met God. Om het woord van God tot u te nemen, om het woord van God te eten. Amen. En tot u te nemen en te herkauwen, zodat het woord in u gaat werken. Zodat het woord nieuwe zaken in u gaat bewerkstelligen. Zodat het woord gaat zuiveren. Weet u, het woord van God wordt overgeleken als gelouterd zilver. Hij loutert je, hij zuivert je hart. Naarmate je het woord van God tot je neemt, zal het je zuiveren. In je handel, in je wandel, in je denken, in je praten, in je doen. In alles zal het woord van God je beïnvloeden op een positieve manier. En het zal wegdoen wat niet goed is. Al het negatieve zal het woord van God in ons wegdoen, geliefde broeders en zusters. Halleluja. En de salving, de kracht van de Heilige Geest die op uw leven rust, zal samen met het woord werken. Want het woord en de Geest Gods, ze gaan samen. En het is de Heilige Geest die samen met het woord van God in ons leven zal ons helpen om
precies zoals Jezus gewandeld heeft hier op aarde, zoals Hij dat voorbeeld heeft achtergelaten, dat we ook zouden wandelen zoals Hij gewandeld heeft. Halleluja. En weet u, wanneer we het woord van God tot ons nemen en ons laten leiden door het woord van God, dan is het niet dat het woord van God ons alleen zal helpen om niet te zondigen, om geen negatieve dingen te doen die de Heer niet behagen. Maar het woord van God zal ons ook helpen om te opereren in de bediening die de Heer u heeft gegeven. Om de talenten en de gaven die Christus u geschonken heeft door zijn genade, dat u door het woord van God die kennis geeft, die wijsheid geeft, zal u ook helpen om op een effectieve manier in de bediening te mogen staan. Halleluja. En Hij zal u bekwaam maken. Hij zal u helpen. Hij geeft u inzicht hoe u middels het woord van God kunt bewegen, kunt opereren. Halleluja. Het zij in welke bediening u dan ook staat. En u zal succesvol zijn. Enkel alleen als het woord van God in u woont. Amen. We moeten ons vullen met het woord van God. Het is een uitdaging, zei ik al, om dichter bij de Heer te komen. Om dicht bij de voeten van de Heer te gaan zitten, geliefde broeders en zusters. Want ik zeg u, de verzoekingen, de beproevingen, ze zijn onvermijdelijk. Die dingen zijn er. De vijand zit op de loer. Hij slaapt niet, geliefde broeders en zusters. Weet je, de duivel bestudeert ons. En hij kent onze zwakheden. De Bijbel zegt van, hij gaat als een briesende leeuw, zoekende wie hij kan verslinden. En daarom is het zo belangrijk dat indien wij in het woord van God geworteld zijn, verankerd zijn, amen, dan zal het onmogelijk zijn dat de duivel je zo ver kan krijgen om te zondigen. Weet je, de duivel kan je niet doen zondigen, maar hij kan wel ervoor zorgen om je te verleiden tot zonde toe. Maar het ligt aan u. Als u één bent met het woord van God, als u één bent met het woord van God, als u geworteld bent in het woord van God, als u verankerd bent met het woord van God, hermetisch, halleluja, gegrondvest in het woord van God, ja, ik herhaal het, dan geloof ik dat al zouden de verleidingen en de verzoekingen komen, al zouden stormen komen, al zouden de vijanden op u afkomen, u zal met het woord van God zeker overwinnen. Want dat is onze houvast. Halleluja. Dat is onze voldoening, geliefde broeders en zusters. Alleen door het woord van God. Er is geen andere bron. Er is geen ander alternatief waar je kan zeggen van als ik me buiten het woord van God zou houden, zou ik niet in staat zijn om te zondigen. Nee, nee, nee. Alleen wanneer we ons houden aan het woord. Wanneer we ons laten leiden door het woord. En de Bijbel zegt in Johannes 14, vers 21. Wie mij geboden heeft en ze bewaart, die is het die mij lief heeft. En wie mij lief heeft, zal geliefd worden door mijn Vader. En ik zal hem lief hebben en mijzelf aan hem openbaren. Verder wil ik ook lezen uit 23 en 24. Indien iemand mij lief heeft, zal hij mijn woord bewaren. En mijn Vader zal hem lief hebben en wij zullen tot hem komen en bij hem wonen. Halleluja. We zien hier in Johannes, geliefde broeders en zusters, dat indien wij God lief hebben, dan zullen we zijn woord zeker bewaren. Want wie hem lief heeft, zal zijn woord moeten bewaren. Het kan niet zo zijn dat je zegt, ik heb God lief, maar je houdt je niet aan het woord van God. Je hebt lak aan de geboden van God. Je onderwerp je niet aan regels en wetten. In een land of in een bedrijf of in een familieverband, noem maar op. En je doet je eigen dingen, je doet je eigen wil. Dan kom je in problemen. Dan kan je niet zeggen van, ik heb God lief. Nee, wanneer we God lief hebben, dan behoren wij automatisch, ik zeg automatisch, het woord van God te onderhouden. Amen. Want die twee gaan samen, geliefde. Omgekeerd, wanneer we het woord van God bewaren, dan betekent dat je de Heer lief hebt. Vandaar dat je dat ook doet. Je hebt ervoor gekozen en we moeten ons daaraan houden. Maar wanneer we dat niet doen, dan krijgen we een probleem. Dan kan het onmogelijk zijn dat de Vader die ons lief heeft, dat hij je gaat kunnen
helpen. Of dat hij je gaat kunnen zegenen zoals hij dat graag wil, geliefde broeders en zusters. Wanneer we ons detacheren van het woord, wanneer we op een afstand denken zaken te doen die de Heer niet behagen, en we zeggen we hebben de Heer niet nodig, dan kom je in problemen, ja. En dan is de vijand vlak daar om toe te slaan, om je leven te vernietigen. En dat wil de Heer niet hebben, geliefde broeders en zusters. Halleluja. Wij, u en ik, geliefde broeders en zusters, wij hebben allemaal een persoonlijke verantwoordelijkheid voor onszelf. Iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen ziel. We zijn één familie, maar tenslotte bent u verantwoordelijk voor uw eigen leven. Hoe u ermee omgaat. En daarom heeft de Heer hier een middel gegeven aan u en ik, middels zijn woord te mogen leven. Om middels het woord van God, door het leven, door deze moeilijke dagen te kunnen gaan. In elke strijd, in elke storm waarin u terechtkomt, kan u middels dit woord van God in u weerstand bieden. Amen. De Heer geeft die genade. En alleen door het woord van God kunnen we weerstand bieden tegen elke verzoeking, tegen elke zonde. Maar ook het woord van God kan ons helpen om te groeien. Om te groeien, om te komen op de plaats waar Hij ons hebben wil. Hij kan ons gebruiken, amen, op een bijzondere wijze. Ook in deze tijd, in deze moeilijke tijd waarin we leven, kan Gods woord in ons zichtbaar gaan worden. Weet u, we moeten het woord van God zichtbaar laten worden. En wij moeten minder worden. Laat het woord van God gestalte nemen in uw leven. Weet u, het woord van God, waarover ik hier sprak, heeft ook te maken zoals het staat in Johannes 1. Want in het begin was het woord en het woord was bij God en het woord was God. Dat betekent dat God het woord is en het woord God is. Het woord is vlees geworden, geliefde broeders en zusters. Het woord is Jezus Christus. Wanneer wij het woord hebben, hebben we Jezus Christus ook in ons hart. Hij leeft in ons en wil door ons leven en demonstreren zijn oneindige kracht. Hij wil manifesteren wat hij in u heeft gelegd. Maar daarvoor heeft hij u nodig als instrument om zijn oneindige kracht, om zijn liefde op deze aarde, deze liefdeloze aarde, te demonstreren naar de mensen toe die liefde nodig hebben. Halleluja. Die redding nodig hebben. Die verlossing nodig hebben. God wil het door u doen als instrument. Halleluja. En het is belangrijk voor u en ik. Het is een uitdaging, heb ik al gezegd, om je meer dan ooit te verdiepen in het woord van God. Halleluja. Ik weet dat er soms momenten kunnen zijn van verslapping. Er zijn sommige mensen die hier op dit moment naar me kijken en zij zijn gaan verslappen in het lezen van Gods woord. U leest het woord niet meer zoals u dat deed in het begin. Misschien één keer op de dag of minder zelfs. Misschien binnen 1 minuut bent u al uitgelezen en u hebt het woord niet voldoende bestudeerd. Maar weet u, de Bijbel zegt ergens van, laat dit wetboek niet wijken vanuit uw mond. Laat het niet wijken. Amen. Nog naar links, nog naar rechts. Maar koester het woord van God. Overpeins het woord van God. Neem het elke dag tot je. Het is uw voedsel, geliefde broeders en zusters. Het is net uw voedsel wanneer u het woord tot u neemt. Het is uw vitamine, zegt men. Het is net als vitamine die je kracht geeft om op het woord van God te mogen staan en door te gaan met dit onfeilbaar woord. Halleluja. Weet je, het woord van God wil inderdaad u leiden, geliefde broeders en zusters. Laten we ons niet laten leiden door allerlei geluiden, door verkeerde stemmen. Laat je niet leiden door angst. Laat je niet leiden door ongeloof. Laat je niet leiden door de boze geesten die je gedachten vullen met negativiteit. Laat je niet leiden door zaken, situaties die op je pad komen. Maar laat u zich leiden door het woord van God. Het
onfeilbaar woord van God. Het zwaard des geestes. Oh, het woord van God dat licht wil doen schijnen in uw leven. Bij het openen van het woord verspreidt God licht over uw leven. En weet u, het licht is altijd sterker dan de duisternis. Waar het licht van God verschijnt, waar het woord van God komt, zal de duisternis moeten verschijnen. Want het licht overwint altijd. Halleluja. En we hebben de vijand overwonnen door het woord van God. Halleluja. En we weten dat wij met Jezus Christus meer dan overwinnaars zijn. Halleluja. Oh, we dienen een geweldige God. Een ontzagwekkende God, geliefde broeders en zusters. Halleluja. Ik raak enthousiast als ik over deze God praat. Ik raak zo enthousiast, yes, als ik u mag bemoedigen. Als ik iemand vandaag mag bemoedigen, daar in uw huiskamer of op uw werkplek, waar u ook bent. Dat mogen deze woorden vandaag u bereiken, ja, uw hart veranderen, u transformeren, halleluja. Want het woord van God, wanneer u in geloof het woord van God ontvangt, dan zal het uw leven transformeren, ja. Ik zeg het, hij zal u transformeren wanneer u met geloof, amen. Terwijl u nou naar dit programma kijkt, zal het woord van God u wanneer u het woord van God aanneemt in geloof, zal dit woord van God u transformeren. Halleluja. En uw leven zal gaan veranderen. Het zal nooit meer dezelfde zijn. Geliefde broeders en zusters. Halleluja. Prijs de Heer. Ik hoop dat u bent bemoedigd geworden door deze boodschap. En laten we verankerd blijven in het woord van God. Amen. Wees gegrond, wees standvastig in het woord van God. Dan pas kunt u dan in elke zonde, elke verleiding en elk probleem overwinnen op uw leven. Amen. Halleluja. Glorie voor uw naam. Ik wil bidden voor iemand vandaag die misschien op dit moment zeg maar met pijn zit. U bent ziek en u verlangt dat er voor u gebeden wordt. Ik wil u voor u bidden. Ik wil de Heer vertrouwen dat de Heilige Geest u vlak daar aanraakt waar u bent. Halleluja. Vader God, ik dank u wel dat u dit programma gebruikt om velen, heren die dit programma volgen, te mogen zegenen. Ik bid dat de Heilige Geest op dit moment degenen die ziek zijn, die op hun ziekbed liggen, het zij dat ze verlamd zijn, welke ziekte dan ook hebben, dat u ze wil aanraken. Heer, op vlak daar waar ze zijn, genees ze, Vader, van elke oorzaak. In de naam van Jezus. Ik bestraf elke oorzaak, ik bestraf elke kwaal, elke pijn, elke ziekte gebied ik te wijken. Welke ziekte dan ook, Heer, genees ze. Raak ze aan, Heer. Op dit moment ontvang de oneindige kracht van Jezus Christus en wees vrij van elke ziekte. Wees vrij van elke pijn in de naam van Jezus. Heer, ik bid ook voor zij die een financiële nood hebben. Heer, dat u ze tegemoet wil komen, Vader. Heer, raak ze aan, Heer. En herstel, Heer, mijn God, Heer. Heer, alles wat kapot is gegaan, Heer, in hun leven, Vader. Heer, ik bid voor een financiële doorbraak. Voor gezinnen die het moeilijk hebben. Heer, mijn God, Heer, die proberen de eindjes aan elkaar te knopen, Heer. Heer, we bidden dat u al deze gezinnen die het heel moeilijk hebben, Heer, wil helpen, wil bijstaan, Heer, in de naam van Jezus Christus. Heer, ik dank u wel. Halleluja. Heer, ik bid ook voor de mensen, Heer, die zich terug kunnen vinden in de boodschap. Ik bid, Vader, dat, Heer, uw woord wil gebruiken, Heer, om, Heer, uw geliefden, Heer, te versterken, Heer. Heer, dat u hun wil leiden door uw woord, Vader. Dat, Heer, uw kinderen zich meer dan ooit, Heer, gaan overgeven, Heer. Heer, mijn God, Heer, aan uw woord, Heer. En zich gaan verdiepen. We bidden, Heer, dat u ze wil helpen om niet te verslappen. Maar, Heer, met een hongerig hart, Heer. Met een diep verlangen, Heer, uw woord te mogen raadplegen. Om elke dag uw woord te lezen, Heer. Heer, en dat ze dit woord zullen hanteren. Ook in hun leven, Vader God. Want dat alleen zal ons helpen om staande te blijven, Heer, in de naam van Jezus Christus. Dank u wel, Vader. We geven u alle eer en alle prijs in Jezus' naam. Halleluja.
Amen. Geliefde broeders en zusters, mogen de Heer u zegenen en tot de volgende keer. Amen. What praises can do. Hallelujah. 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 It's amazing what praises can do. Hallelujah.